Ja, en waar kan je cultuur meer beleven dan in het museum, waarbij je bijna, nou ja, je mag natuurlijk niet te dichtbij komen, maar bijna met je neus op de kunst kunt zitten. Dus als je denkt, hoe belangrijk is kunst, ga naar een museum toe en druk je eigen gezicht tegen dat kunstwerk aan, dan zie je hoe mooi en kleurrijk kunst en cultuur is. En we gaan het dus over musea hebben met Ralf Keuning, directeur en baas, eigenaar, dat mag je dan niet zeggen, maar van Museum De Fundatie. Mm-hmm. En ook, fijn dat je er bent overigens, in een stralend blauw pak. Hartstikke goed. Jouw pak mag er ook zijn. Kijk, complimentjes hebben we afgevinkt. jij bent nu ook net weer open gegaan, neem ik aan. Ja, we zijn nu een paar dagen open. Ja, wanneer was maandag de eerste dag? Ja, maandag was de eerste dag. 12 uur. Open. Precies om 12 uur. Hè. De minister was ook bij ons, grappig genoeg. Ja. Dus het publiek stroomt nu weer binnen. Wacht even, de minister was bij. Dus de minister van Engelshoven. Ja. Heb je haar WhatsApp-nummer? Volgens mij wel. Ja. Van de voorlichter of van haarzelf. Ja. Nou, dan moeten we zo meteen even regelen hier. Dat weet ze al dat ze uitgenodigd is. Dat we de hele dag aan het roepen zijn dat ze hierheen moet komen. Daar kan dan misschien nog even. Oh, dat zou wel heel mooi zijn als ze hier zou komen. Ja, ja dat toch? Is wel heel extra berichtje via jou ook erheen gestuurd. Ivo, daar gaan we dan. Dan vraag ik zo meteen ook even welke vraag u aan haar zou willen stellen. Maar de deur ging open om 12 uur. Ja. Hoe was dat? Dat is natuurlijk heel erg fijn, want die schilderijen die hingen er maar een beetje verweest bij in die lege zalen. En het is. Voelt dat zo? Ja, dat ja, juist, juist, ja, ja, zo voelt dat. Dat is heel raar. En ik ben natuurlijk iedere ochtend ben ik in dat museum voordat het open gaat. Ja. En dan is om 11 uur is dat magische moment, gaan die deuren open en dan begint het museum te werken. Ja. Het is kijken naar kunst. Ja. Door zoveel mogelijk mensen die bij voorkeur ook zo divers mogelijk zijn, zoveel mogelijk ideeën meebrengen. Bij voorkeur ook conflicterende ideeën. Een museum, als het goed functioneert, is een plek van uitwisseling, van ideeënvorming. Eigenlijk ook een beetje een laboratorium voor de toekomst. Ja. Dus eigenlijk, als ik het goed begrijp, zeg je van het gebouw aan zich, dat is meer een instrument of zo. En, maar zodra dus museum deuren eigenlijk niet open kunnen, dus dat de interactie niet kan plaatsvinden en de beleving en de inspiratie, dan is een museum eigenlijk niks meer. Dan verliest het zijn waarde. Het is een soort sarcofaag, is het. Ja. En dat hebben we doorbroken. Het is ook heel fijn om te zien dat mensen er, ondanks de 1,5 meter systematiek, op een hele prettige manier doorheen bewegen. Mm-hmm. Alleen. Het zijn er natuurlijk nog niet zo heel veel. Er is veel angst. Angst om te reizen. En merk je dat? Ja, dat merk ik wel. Want hoeveel mensen waren er maandag bij jou? Er waren 250 mensen bij ons. En, dat is toch best veel? Of? Nou, dat is voor zo'n hele zonnige tweede Pinksterdag is dat best veel. Hè? Maar ik ben wel volle zalen gewend. En hoeveel mensen hebben we dan? Kijk, we hebben hele goede dagen in Museum De Fundatie zijn boven de 1000 personen. En we hebben nu berekend dat we maximaal zo'n 500 mensen per dag kunnen hebben binnen de coronasystematiek. En realistisch is denk ik dat we daar toch nog wel een stuk onder blijven voorlopig. Door de angst en doordat je ook een beetje voorzichtig moet zijn? Ja, en doordat een gemiddelde randstedeling iets minder makkelijk in de trein springt om naar Zwolle te rijden. Ja. Wat toch het levendeel van ons publiek voor corona deed. Ja, want de mondkapje moet natuurlijk op en dat is niet iedereen. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat op gang komt. Ja. Het is wel belangrijk dat het op gang komt. En dit museum zelf, hoe is dat dan nu? Daar ben ik dan wel even nieuwsgierig naar. Ik ben natuurlijk nog niet geweest. Hoe is dat dan nu ingericht? Heb je borden neergezet? Heb je stickers op de vloer liggen? Hoe moet ik het vormen? Nou, we hebben een bewegwijziging die een enorme esthetiek heeft. Je zou hem bijna tentoonstellen als museumstuk. Kijk, nou, wie weet in de toekomst. Coronakunst. Het is echt heel mooi. We hebben ons best gedaan om er een groot genoegen van te maken om de routes te lopen in het museum. Je loopt eigenlijk over een blauwe baan door het museum heen. Het gaat ook helemaal vanzelf. Ja, een blauwe loper dan? Of is het stof? Of is het nee, het is geplakt. Het zijn blauwe pijlen. Maar het voelt alsof je op een hele gemakkelijke, natuurlijke manier er doorheen loopt. Met rustpunten, met plekken waar je er ook buiten kan treden. Ja. En daar zijn we heel druk mee bezig geweest. Eigenlijk gedurende die hele periode dat we dicht zaten. Ja. Dus dat was aangenaam. Dus eigenlijk er is een soort van onzichtbare hand die met je meeloopt. Maar kijk, dit is allemaal het leuke deel. Ja. Het is ook hartstikke leuk dat we open zijn. En, maar. Precies. Hè. En die musea die zijn over het algemeen behoorlijk robuust. Zeker als ze gesubsidieerd zijn. En daar is ook aan alle kanten hulp op komst. Zo'n NOW-regeling werkt fantastisch bij ons. Maar
En dat is de grote maar. Als dit lang aanhoudt, dan gaat het ook bij de meest robuuste musea, gaat het dermate de reserves aantasten dat we een versraling zullen krijgen waar we de jaren nog last van zullen hebben. Maar wat nog veel belangrijker is, zijn alle kunstenaars, alle vrije producenten, alle mensen die ons ook gebruiken als podium, dat is in één keer afgelopen. Dat is in één keer helemaal weg, weggeslagen. Iedereen gaat in de voorzichtig stand. En ik denk dat het van een enorm belang is dat de overheid dat beseft, dat de overheid, wij met z'n allen, Nederland beseft, hoe onwaarschijnlijk wezenlijk de cultuur is om de grote opgaves die ons allemaal wachten, als het om klimaat gaat, om diversiteit gaat, om Europa gaat, om internationale solidariteit gaat, daar is cultuur wezenlijk in. Het is geen bijproduct, is geen ontspanning. De cultuur is er ook voor de ontspanning, dat zie ik. Maar dit is even het ernstige deel van de cultuur. Het heeft met ons DNA te maken. En ook met de ontwikkeling van ons DNA te maken. En daar hebben we al die makers voor nodig. En we waren juist zo ontzettend goed op weg om de muren tussen de verschillende categorieën in die kunst weg te breken. Vrije kunst versus toegepaste kunst. Creatief ondernemerschap versus de edele autonomie. Was allemaal aan het vervagen. En het had een enorme dynamiek. Ja. We moeten zorgen dat we die dynamiek vasthouden. En dat als we over een paar maanden weer aan de gang kunnen. En dat we daar kunnen doorgaan. Waar we 2,5 maand geleden, 3 maanden geleden ineens ruw uitgetrokken werden. Ja. Dus dat DNA, ik vond het mooi pleidooi, dank daarvoor. Ik denk ook mooie slotwoorden. En dat DNA moet dus in stand worden gehouden en zo snel mogelijk weer gaan delen en gaan leven. Namens wie zet jij je kunst-DNA op de muur hier zo meteen? Namens alle collega's van Museum de Fundatie. Yes. Dat zijn 56 personen. En ook namens de 20 mensen, en dat zijn kunstenaars, maar dat zijn bijvoorbeeld ook mensen van kunsttransportfirma's, inrichters die freelance voor ons werken. Die even om heel snel van hun brood werden beroofd. Ja. En het nu op de een of andere manier proberen bol te werken. Dus namens die mensen exact. Een mooie handtekening. 76 mensen neem ik aan dan, ja. Waarvoor jij tekent. Heel erg veel dank. Heel erg blij dat je hier was. Blij dat het museum open is. Maar we kijken vooral ook verder vooruit in de hoop dat, en de overheid inziet hoe belangrijk cultuur is. Maar ook inziet dat het wat moet veranderen. En we gaan die 76 mensen bij de teller erbij schrijven. Ralf, heel veel dank. Dank je, Splinter. Dan mag je tekenen. Ja, fantastisch toch?